Anne, hou er zin in. Absoluut, zeker. Kijk, een man eens even de deur. Ja. Ik stel verder even de mensen gewoon vertellen over het Viersweekend. Wat is de spreuk verdicht dit weekend? We maken lol. We zoeken of we helemaal op. Dat dacht je al. Laten we een beetje magie toepassen. Ja, zullen we dat doen? Zullen we afvertellen? Ja. 3, 2, 1. Willem. 3, 2, 1. Ja, dames en heren, hier achter ons. Hey, Kumpje te Storm. De Vierster. Nee, maar dames en heren, we zien hier mochten vertellen. Alle informatie over het weekend. Daar. En nou opletten mensen. Dames en heren, dit jaar iets nieuws. We moeten namelijk een wc-bandje rollen. Een wc-bandje van 1,5 minuut. Mensen die kennen ze die ganse dagen lang gezellig gaan zitten, plassen, alles erop en eraan en de wc is weer keurig, netjes verzegeld. Ja, en er is natuurlijk nog veel meer nieuws, want dit jaar ook voor het eerst in de tent Alwin Shotjes Bar. Dus dan gooi je denk ik zeker wat shotjes wegtikken. Alwin van de galerie. Alwin van de galerie, uiteraard, met een hoop heerlijke shotjes, dus iedereen kan zich lekker goed liggen. Ja, maar dan hebben we ook nog vleugel en blikjes mixdrank zijn ook goed te krijgen dan van achter de bar. Dus overal is aangedacht. En ja, er is ook nog iets met de bekers. Hè? Ja, uiteraard het bekersysteem. Het bekersysteem. Ja. De drinkste beker leeg, dan beginnen we mee. De drinkste beker van de bar. En ik is weer een nieuwe beker. En dan is iedereen gelukkig. Alle dagen verkleiden Willem? Alle dagen verkleien, gewoon lekker verkleien, alle dagen topprogramma, maar dat staat allemaal al Programma lekker op de kent socials. Belangrijk, entree-vrij, vrijdag lang, verkleed, vrijdag lang, kom 10 op de tent. Alleen op zaterdag mogen we tot 1 uur en de andere dagen in verband met de vergunning tot 12 uur. We hebben er zin in. Absoluut, gekke maandag, terug naar de tent. Oh hey, zingen met een zachte G en we blijven altijd hey. Oh hey, zingen met een zachte G, want het vult veel